Kelpenoler wisten hun zenuwen in bedwang te houden en zij werden daarmee de winnaars van het OLS 1991. In Kelpenoler leidde deze overwinning tot een groot en spontaan feest van alle 1300 inwoners van dit dorp. De vlaggen werden uitgestoken en in de haast gemaakte spandoeken werden over de straat gespannen. Om 4 uur al was heel Kelpenoler aangetreden om het winnende zestal van Sint Petrus in te halen. Ook fanfare Sint Lidwina was van de partij, maar de feestvierders moesten tot bijna 7 uur wachten voordat Leon Jurnink, Chris Korsten, Hans Baatsen, Jack Franken, Jan Rutjens en Frank Jurnik met de andere leden van Sint Petrus per bus in het dorp arriveerden. Maar toen was er ook geen houden meer aan en ging het winnende zestal op de schouders van het massaal toegestroomde publiek. Pastoor Leen had ondertussen de klokken van de kerk al enkele keren laten luiden ten teken van de algehele feestvreugde en bij het schutterslokaal van Sint Petrus had het feest zich steeds meer naar buiten verplaatst, simpelweg omdat er binnen geen enkel vrij plekje meer was. Ook burgemeester mevrouw Max van Veen was trots op haar schutters. Zij kondigde aan dat Sint Petrus komend jaar op de steun van de gemeente mag rekenen bij de organisatie van het Oud-Limburg Schuttersfeest dat op zondag 5 juli 1992 in Kelpenoler gehouden zal worden. Ook vandaag was het nog feest in Kelpenoler, maar vanaf komende week zullen de voorbereidingen starten voor de komende OLS.